Een gebied ter grootte van 140 voetbalvelden is inmiddels in de as gelegd in het Noord-Limburgse natuurgebied Boshuizer-Bergen. Ten noordoosten van Venray is dat. Brandhaarden zijn lastig te bereiken voor de hulpdiensten. Daarom zijn Chinook-helikopters van Defensie ingezet om het vuur te bedwingen. Honderden brandweerlieden zijn ter plekke. De hulp komt uit het hele land. De schade is vanuit de lucht goed te zien. Het vuur zou inmiddels tot Overijssel te ruiken zijn. Ook in het Gelderse Nijmegen wordt bijvoorbeeld geadviseerd ramen en deuren dicht te houden. Ja, het gaat dus om een gebied ten noordoosten van Venray. 100 hectare is al afgebrand, dus zoals gezegd een oppervlakte ter grootte van omgerekend ongeveer 140 voetbalvelden. De brandweer hoopt de komende 24 uur ervoor te zorgen dat het daar ook bij blijft. De burgemeester van Venray heeft intussen een noodverordening afgekondigd. We gaan naar Jill Hamers, onze verslaggever ter plekke. Ja, Jill, wat houdt die noodverordening in? Ja, sinds 2 uur vanmiddag is die noodverordening van kracht. En dat wil dus eigenlijk zeggen dat er niemand meer mag komen op dit gebied. Ook is er een no-fly zone. Hier mogen geen drones komen. En mensen wordt aangeraden om thuis te blijven, om binnen te blijven. En als ze toch naar buiten gaan, bestaat er de kans dat ze niet meer kunnen terugkeren. Bij mij staat woordvoerder van de brandweer, René van Tulden. René, waarom is dat zo belangrijk voor jullie, die noodverordening? Ja, het is een continu aan- en afvoer van brandweervoertuigen, zware voertuigen. Dat is natuurlijk voor de burgers in eerste instantie, maar ook voor onze eigen mensen het belang van de veiligheid. Dat de burgers niet in de weg lopen. Er zijn altijd mensen die toch nieuwsgierig zijn en die toch altijd midden in het gebied willen gaan kijken hoe de brandweer hun werk doet. Niet kwaadwillend, maar door hun gedrag beïnvloeden ze het werk van de brandweer natuurlijk wel. Want die brandweerlieden zijn nog altijd hard aan het werk. Wat is de situatie nu op dit moment? Ja, op dit moment we hebben een paar grote stoplijnen gemaakt. De bekende stoplijnen bij de Maasheeseweg en de spoorlijn. Er zijn een paar kleinere stoplijnen. Dat zijn bospaden zeg maar, in het bos waar voertuigen staan opgesteld en waar we de brand tegenhouden. De brand blijft op dit moment binnen die stoplijnen, maar binnen het gebied laait de brand weer wel op diverse plekken op, mede ook door de straffe wind. We moeten wel met alle macht werken om de brandhaarden zeg maar, de kop in te drukken en om de brand binnen de stoplijnen te houden. En die stoplijnen, dat zijn dan echt fysieke lijnen, of hoe moet ik dat zien? Ja, de Maasheeseweg, ja, dat is gewoon een N-weg, zeg maar. En daar staan ook brandweervoertuigen opgesteld. En die houden daar de brand tegen. Voor de spoorlijn, daar staan ook een aantal voertuigen opgesteld. We staan met ongeveer 5 pelotons bluseenheden in het veld. Bluspeloton bestaat uit 4 blusvoertuigen met aanvullend materieel zoals waterwagens die elk 10.000 liter vervoeren. En dan houden ze daar tegen, zeg maar. Bestaat er wel nog de kans dat het vuur buiten die stoplijnen gaat? De kans is er zeker, maar de kans is ook dat we het vuur binnen de stoplijnen houden. We zijn zeker nog niet de situatiemeester. Dus het zijn brandmeester wordt zeker nog niet gegeven. Wanneer het wel gegeven wordt, ja, dat is een fijne vraag. Maar ik kan het antwoord en onze brandweermensen in het veld kunnen dat niet geven op dit moment. Dankjewel, meneer Van Tulden. Ja, het is dus nog afwachten of het vuur binnen die stoplijnen gaat blijven. Jill, dankjewel voor nu. We komen straks nog eventjes bij je terug. Wat verder van het vuur af is verslaggever Ruud van Broekhoven, ook onderweg in de regio. Ja, Ruud, je staat daar aan het water. Wat is de impact op de regio van deze brand? Ja, behoorlijk kan ik je zeggen. Ik ben hier de hele dag en vooral in de dorpjes hier, Gijsteren, Oosteren, maar ook in Venray, daar is de impact enorm. Want iedereen kent dat gebied namelijk. Kijk, als je toerist bent en het is brand en je ziet rook, dan zou je niet veel zeggen. Maar als je hier woont, als je er gelopen hebt, als je weet wat voor gebied het is, dan is die impact enorm. En mensen ruiken het ook, mensen blijven ook op afstand. Maar mensen komen wel toch even kijken, zoals je zei al hier aan de Maas, waar die grote Chinook-helikopters het water ophalen om die brand te blussen. Indrukwekkend is dit beeld. De Chinook-helikopters met de Bambi-bucket onder de helikopter. En daarmee kunnen ze zo'n 8000 liter ophalen. Ik kom even kijken bij mijn kinderen, ja. En waarom? Nou, het is toch wel een beetje spektakel. Ja, het is heel erg dat die bossen in de brand staan, uiteraard. Papa zit zelf bij de brandweer, dus die is de hele avond gisteren bezig geweest om te blussen. Ja. Nu is hij momenteel thuis. Ja. Maar gistermiddag vanaf 1:15 tot gisteravond 12 uur is hij in Oostrum geweest. Ja. Dus de kans is groot dat hij vandaag weer op pad moet. En dan volgt u als partner, volgt u het nieuws denk ik nauwlettend? Nou, ik moet eerlijk toegeven dat ik het
ook een beetje weghoud, omdat ik het ergens toch ook spannend vind, die bosbranden. Maar als je af en toe contact hebt met elkaar, dan is het ook dan is het goed. Omdat ik de helikopters wil kijken. Ja. Wat voor gebied is het? Dat is een behoorlijk groot jeneverbestruweel. Wat er zit, een van de oudste van Noord-Limburg. 100 jaar oud zijn die. Behoorlijk grote struiken. Ja. En als die aangaan, dan krijgen ze echt niet uit. Nee. Wat zijn jullie aan het doen hier? Een helikopter aan het kijken. Dan gaat het water halen en dan gaat het over vuur gooien. En sommige mensen willen wel heel graag op de eerste rang zitten. Ja, we komen even kijken. Ik zeg voor die kinderen is het natuurlijk wel mooi een keer meegemaakt te hebben. Ja. Dat maak je natuurlijk niet iedere week mee. Ja, natuurlijk. Zonde van het gebied. Zonde van het gebied. Maar fijn dat ze kunnen blussen nou. Ja, en ik moet je zeggen, dit is een veilig gebied. Hè. Hier kunnen mensen gewoon gaan kijken. En ik merk ook dat op de gebieden waar mensen weg moeten blijven, binnen moeten blijven, dat het ook gebeurt. En het leven gaat, ja, hoe gek genoeg, ook hier in de omgeving gewoon door. Ik was vanmiddag bijvoorbeeld op een kermis, maar ook het golven gaat zo vlak bij een brand gewoon door. En daar waren wij eerder vandaag. Golf en Country Club Gijsteren ligt niet ver van de brandhaard. Maar toch ver genoeg om een potje golf vandaag niet te verstoren. Althans. Ja, wij waren heel erg benieuwd hoe dat nou hier zou zijn met die brand op de achtergrond. En die helikopter, die blushelikopter die we de hele tijd horen, werden we wel een beetje door afgeleid, ja. En we zagen donkere wolken in de verte. Dus we dachten wel, hoe gaat het met al die mensen daar? Maar niettemin hebben wij toch wel, de wind staat de goede kant op, dus we hebben heerlijk kunnen golfen. Bert Viersma is caddymaster. Dat is de baas op de baan. De oud-militair van de luchtmacht houdt de green en alles daarboven nauwlettend in de gaten. Het brandgat zit ongeveer 2 tot 3 kilometer hier vandaan. Dus dat is redelijk dichtbij. Maar de wind staat hier vandaan. Dus de rook gaat de andere kant op. Het gevaar hier is ook niet zo groot op dit moment. En het schrikt golfers niet af, begrijp ik, hè? Nee, want die gaan gewoon de baan in. Het was vanmorgen al heel vroeg, waren al mensen de baan in. Om 5:30 waren de eerste al gestart. Mocht het nodig zijn om de golfbaan te ontruimen, dan is er een alarmsysteem met toeters om iedereen te waarschuwen. Alles gaat gewoon door, ook het golven, ook je zei het al, de kermis. Vanavond zou daar een vuurwerkspektakel zijn. Uiteraard gaat dat niet door. Daar is wel een lasershow te zien. En de mensen hier bij mij die genieten nog eventjes van die helikopters die overkomen. Ruud van Broekhoven vanuit Oostrum, dankjewel. Ja, de eerste melding van de brand die kwam gisteren vlak voor het middaguur binnen. We zetten even op een rijtje wat er sindsdien is gebeurd. De schade is vanochtend goed te zien in het natuurgebied. En die schade is enorm. De brand is moeilijk onder controle te krijgen vanwege het zogenoemde kroonvuur. En daarbij bevindt de brand zich in de toppen van bomen, waardoor het vuur zich snel kan verspreiden. Ook dat maakt dat de brand moeilijk bereikbaar is voor hulpdiensten. En ook vannacht gingen zo'n 300 brandweerlieden uit het hele land door met het bestrijden van het vuur. Ook boeren springen bij om de brandweerlieden te helpen. De brand ontstond gisteren rond 11:15 's middags en ontwikkelde zich razendsnel. Gisteren werd er al een camping ontruimd en inmiddels zijn ook een 10-tal woningen en percelen aan de Maashezeweg ontruimd. Inclusief een stal met paarden. De politie probeert nu met mannenmacht te voorkomen dat het vuur overslaat naar de andere kant van de Maashezeweg. Vanuit de lucht en grond worden er duizenden liters water over het gebied uitgegooid. Het is zwaar voor alle brandweerlieden die gelukkig wel hier getrakteerd worden op een welverdiend frietje. Ja, het vuur is dus nog steeds niet onder controle. Terug naar verslaggever Jill Hamers. Ja, Jill, wat zijn de vooruitzichten? Ja, dat is heel moeilijk te zeggen op dit moment. Nu, ze verwachten wel nog zeker 24 uur bezig te zijn. En dan ook nog dat nablussen kan nog wel enkele dagen duren. Het is een ontzettend moeilijke klus. Dat vindt ook de burgemeester van Venray.
Brandweerlieden hebben de hele nacht doorgehaald. U kunt zich voorstellen dat als je gisteren rond 1:12 begint, dat er met meerdere pelotons en ploegen ook wordt gewerkt. Dus de brandweer in Venray wordt ondersteund door de ploegen uit de veiligheidsregio, maar ook inmiddels uit andere veiligheidsregio's. U moet zich voorstellen dat iedere 6 tot 8 uur de andere ploegen hier komen aflossen. Puur omdat die mensen dan ook scherp blijven en ook de brand veilig kunnen blijven bestrijden. Ja. Kunt u ons meenemen, wat gebeurt hier achter ons? Er gebeurt op dit moment heel veel. Hè. Er wordt met Chinooks geprobeerd de brandweer te ondersteunen met het aanbrengen van bluswater. Er wordt overlegd over hoe de brand zich ontwikkelt en welke maatregelen eventueel ook nodig zijn. Nou, de brand heeft zich uitgebreid vannacht, hè. Dat kan iedereen ook lezen. We hebben inmiddels over 100 hectare, dat is een vierkante kilometer. Maar gelukkig is het wel in een gebied gebleven wat ook een beetje gepland was dat het daar zou plaatsvinden. Dus de verwachting is dat het daar op dit moment ook wel in zal blijven. Maar uit is het nog zeker niet. Nou, we praten over een gebied met zand, met duinen, met bos. En we hebben heel veel goed uitgeruste brandweerauto's in Nederland. Maar zo'n gebied is natuurlijk niet gemaakt om toegankelijk te zijn. Het is een natuurgebied. En ja, dan moet je 's nachts ook nog op zicht werken. En dan zonder ondersteuning van de Chinooks. Daar hebben de brandweerlieden echt heel hard gewerkt om best gedaan om het in toom te houden. Maar een natuurgebied is een gebied wat eigenlijk niet is gemaakt om te betreden. Ook niet door brandweervoertuigen. Ja. En toch doen ze hun best. Ja, op dit moment is het dus nog vooral afwachten en hopen. En ook hopen dat onweer uitblijft, want de brandweer staat daar zeker niet op te wachten. Door alle wind die erbij komt kijken. En het is ook gewoon gevaarlijk om in het bos te zijn met onweer. Ook de regen die valt, die helpt eigenlijk niet bij het blussen van de brand. Dus het is hopen dat onweer uitblijft. En zodat de mankracht hier achter mij gewoon hun werk kan blijven doen. Jill Hamers vanuit Oostrum, dankjewel. Ja, Jill zegt het al, regen, onweer. Regen is prima, onweer niet zo goed. Want dan kunnen bijvoorbeeld de helikopters niet de lucht in. En ook de wind kan bepalend zijn. Dan kijk je ruim 10 dagen vooruit. Ja, ik verwacht geen regen van betekenis. En de wind, ik denk dat dat de 2 belangrijkste factoren zijn. Wat kan je zeggen over het weer de komende tijd die van invloed kan zijn op die brand? Ja, op dit moment hebben we een zwakke zuidelijke wind, zuid-zuidwest. Dat betekent dat de rook wat meer richting Siebigwald gaat, kop van Noord-Limburg, zeg maar. Maar morgen dan gaat de wind compleet draaien naar west tot zuidwest. En die gaat ook flink toenemen. Ik denk zelfs morgen windkracht 4 Beaufort. Dus ja, mocht er dan nog brand zijn, dan is dat ook ongunstig. En met die west-zuidwestenwind gaat die rook in ieder geval dan richting de Maas. Richting Leukermeer bijvoorbeeld, het recreatieoord daar, zou daar last van kunnen krijgen. En donderdag, als die brand dan nog niet geblust is met rookontwikkeling, dan gaat de wind wat meer naar het westen. Dan gaat de rook wat meer richting Wel, Geisteren.